Nou Ben, ik heb even een rondje doen we om te trekken. We hebben oliepijlen. Dan kijken we even een rondje om te trekken dat er niks op ligt dat er af kan vallen. Want je weet nooit hè, dat er kinderen zijn wat ze op het trekken liggen. Dus even rondom. Nou. Doe hem op contact. Nou, wij hebben hier een zorgboerderij in de Zwagemer. En dat is een bedrijf dat bij met een beperking, met een rechtszekje, een plakje biedt om terug te groeien naar de maatschappij. Je hebt geen aanhanger erachter. Nou, doe maar. Hoe minder gas je geeft, hoe meer je opschakelt, hoe mooier dat het draait. Ben, wat ben je aan het oefenen? Ik ben aan het oefenen van mijn trekkerrijbewijs. Om op de trekker te oefenen. En waarom was er die trekkerrijbewijs haar? Nou, iedereen die hier werkt, zeg maar, die heeft al een trekkerrijbewijs. Ik zie ze soms als rijden met de keeper, dan de mest wegbrengen. Dat wil ik ook heel graag, alleen daar moet ik nog wel een rijbewijs voor hebben. Wat doe je hier al voor werk? Ja, van alles wat. Dus voor zomer in de groen, maar dat is nu nog niet aan orde natuurlijk. Nu gewoon met de paarden, mesten, hooi bijvullen. In de molen zetten, zo je ziet, soms de lanceercirkel, paddocks, naar binnen en naar buiten halen. Hoe is het om hier te werken? Leuk. Super leuk. En hoe lang komst je hier intussen? Officieel vanaf januari. En wat hast je geleerd in die periode? Zelfvertrouwen. En toen ik in het begin kwam, kon ik niet met deze vrienden mee omgaan en nu boeit me niet meer. Dus die zelfvertrouwen had echt een goede boost gekregen. Dat sowieso. Wat ben je aan het uitzien? Ik ben voerhuisver aan het maken. Voerhuis voor Staatsbosbeheer. Hebben we 400 toch? Ja. Hoe vies het om hier te werken op een borkerij? Ja, leuk. Het is altijd wel een uitdaging wat er wel elke dag moet gebeuren. Dus, Wat vind je zelf zo mooi aan dit werk? Dat niks onmogelijk is. Het is gewoon, dat is eigenlijk maar bandjes. Dat zo'n jongen hier komt en dat het zoveel willen en passie. En dat komt terug omdat wij dat snappen. En dat ik gewoon op dezelfde golflengte kan praten. En dat geldt mij een heel soort voldoening. En wat vind je het leukste om hier te dwan op de borkerij? Je kan meer met vrienden omgaan. Je kan meer je zelfstandigheid. En je kan meer gewoon je uitleven. En als Fokker vraagt van, kan je misschien me helpen, dan doe ik dat. Hey Colin, die ezel van je, die is ik maar gek. Ja, Wat doet hij al hier? van blijheid, van schatheid. Blijheid. En net een dag is hetzelfde ding. Nee, dat is mooi. Ik heb geen planning. Dat vinden de medewerkers wel eens lastig. Maar ik zie gewoon morgens onder de groep van hoe is het daar en hoeveel dat en daarom pas je wij het werk aan. Dus dan heb ik nooit dan hest ik altijd uitdaging. Nou, dat past bij me.